Op woensdag 23 augustus was het weer tijd voor de kick-off van het zakelijke seizoen van ADO Den Haag. En de opkomst was groot. Meer dan 100 sponsoren kwamen samen met de selectie naar Peuky Beach Club op Scheveningen. Om onder het genot van een hapje en een drankje het nieuwe seizoen in te luiden. En zich hier en daar te wagen aan een voorspelling. Nou, na 2 wedstrijden met 0 punten is... Is zonde. Nou, ik zeg dat het zandstrooien is. Ik zeg Europees. Europees, dat is ambitieus. Ja, bedoel, nou, maar hij is altijd ambitieus. Ja, je moet een doel hebben, hè? Je moet een doel hebben, je moet ergens voor gaan. Ik verwacht wel dat ze binnenkort wel wat puntjes gaan pakken. Ik ben wel heel positief over. Vandaag nieuwe aankoop, El Kayati. Positief over? Ja, ik ben er heel blij mee. Vorig jaar heeft hij verschil gemaakt. En hij ging terug naar Engeland, geloof ik. Dus ik was blij dat hij bij de selectie... Nu open. Durf je al een kleine voorspelling voor een eindstand in mei? Bovenaan het rechterrijtje. Ik denk 10e ongeveer. Ja, ja. Gaan we de goede start, matige start, komen we dus wel te boven? Ja, Ajax gaan we naar boven toe. Ja. Ajax of tijdens Ajax al een puntje misschien? Nee, Ajax al een puntje, dat het gaatspelletje wordt. Ja, absoluut. We zijn niet vals begonnen. Het is tactiek geweest. En ik denk dat ze heel wel gaan eindigen. Via de play-offs of gewoon rechtstreeks? Ja, dat is mij om te even. Als ze het maar halen. Ja, dat is maar halen. Ik bedoel, er komt weer geld in het blaadje. Kunnen we dure aankopen doen. Dan gaan we volgend jaar gaan we gewoon voor, eerste plaats. Nog één keer? Landskampioen. Dat zijn duidelijke doelen, ja. Nou ja, ik bedoel, je moet streven hebben, toch? Ik bedoel, 99% is niet genoeg. Altijd voor 100 gaan. Je hebt niet al te veel gedronken. Dat is mijn tweede. Dus je bent echt een... Ik kan het hebben. Nee. Als je over een half uur terugkomt, dan zijn we Europees kampioen.